Maar een soort kabaal binnen van de morgen de eerste bejaardenwenninkjes van Nij-Betanië sloopt. De huizen uit de jaren 70 voldoen net meer aan de eerste van deze tijd en dus moeten ze verdwijnen. Bij de start van de sloop komt er een eind aan een lange periode van onduidelijkheid. Ja, het gaat zeker lang worden. Ze zullen nog beginnen in januari en nu ben we november. Maar ja, we zijn blij dat het terug is. Ja, wij moesten lang op wachten moeten. En verhuizen en wij verhuizen. En alles verhuizen. En alles weer lek en stik en zat in. Dus het was wel tijd dat het van boven kwam. Nou, het was vreselijk onzeker, hè. Eerst hebben ze beloofd dat het komen zou, maar ja, dan gebeurt er helemaal niks. En dan begin je als inwoners van het dorp, begin je vanzelf wel te twijfelen van, goh, zou dat al even terug in? Omdat het maar deze nieuwe wet vanzelf, ben er al je leegstand in rusthuizen, dat wordt al, of in het zorgcentrum, dat wordt al je roos. Dus wij hebben er ook zo bang voor geweest omdat het hele project er terug in zou. Het liep er lange tijd op dat Nij-Betanië tegengier. Er moest bezuinigen worden en het verzorgingstehuis in Sumerum stiep de nominatie om definitief sluiten te worden. Toen is er een aantal personeelsleden die hebben gezegd, ja, maar dat laten wij samen net gebeuren. Dus die hebben een actiecomité opgericht en die hebben geweldig werk die met alle personeel, met alle inwoners van het dorp en met alle inwoners eigenlijk uit de gemeente Barredeel. Want dat is zo belangrijk voor zijn dorp, dat je bestaan blijft. In Sumerum is de laatste tijd volle meer tegengaan. Zo binnen er geen winkels meer en ook de kroeg in het dorp is sluiten. Het dorpsbelang van Sumerum is daarom blij dat Nij-Betanië vernaaid wordt. En uitbreiden, want op het plak dat het nou sloopt wordt, komt de nijbouw van de basisscholen. Die komt verst door Nij-Betanië en zo komt er een soort multifunctioneel centrum. Dat centrum moet in 2020 klaar wezen.